looking out on the morning rain. I used to feel so uninspired. Ik denk dat de coronatijd sowieso van een hele hoop artiesten gewoon een moment wie van oh shit, wat gebeurt hier? Ik hier natuurlijk heel lang niks uitbracht. Dus daar ben ik inderdaad bij mij begonnen. Mijn Crusade en nou de laatste single Evil Love. En het had best wel even tijd nodig. Gewoon. Ik ga natuurlijk echt twee band, dat is een hoop werk. Ja, daar ga je wel druk ervan. Ja, dat is wel druk ervan. Maar goed, ja, dus het is, dat had wel even skoft worden. Maar ik ga nou lekker weer de theater zien, mijn mooi programma. Het gaat echt hoe maar waar ben mijn Legendary Ladies? Nou, dat hier er echt 24 wezen kind. Want ik hoor heel veel van muziek. Maar ik ga uiteindelijk kozen voor Aretha Franklin, Carole King en Pink. You and me,